Ik zeg 1-3. 3-0. Versneld. Onder de supporters luidt het net voor de volleybalsters van Friso Snits. Een bus vol Friesen in Sliedrecht. Ze willen maar één ding: kampioen worden. Foutrijden. Wij gaan door voor de 0-3. Snits speelt een best of 5 riegetje in Sliedrecht. Wat als eerste 3 wedstrijden wint, is kampioen. Maar het gaat helemaal mis voor Friso Snits. Niet slagen. Het was wel zoeken inderdaad. Zij hebben heel erg goed geserveerd deze keer. Vorige keer niet zo goed. En we hadden de paas steeds onder controle de vorige keer. En nu zag je dat dat wat moeilijker was. Ja, dan wordt het wel lastiger. En dus is het 2-1 oer 3 wedstrijden. Maar ja, in dat geval direct de knop moet weer om. En we hebben vrijdag nog een heel mooi potje te spelen thuis. Dus daar volle bak, want zo komen we er niet.